Dana, het is een hele tijd geleden dat wij elkaar hebben gesproken, maar er staat een heleboel weer te gebeuren, hè? Ja, het is zomer en we hebben al een fantastisch stukje achter de rug. We zijn heel erg druk geweest tijdens de zomer om het nieuwe album in te zingen, wat uitkomt in oktober. Naar het eindejaar, want ondertussen zijn we al half. Dan komen de kerstconcerten eraan en dan in het voorjaar volgend jaar doen we dan de nieuwe tour Parels uit de Noordzee. Maar voor het zover is, komt er uiteraard nog een single op de markt. En we gaan nog met de Tros op cruise, dus er staat nog heel wat te gebeuren. Je zei het al, druk bezig met het nieuwe album. In welk stadium verkeert zich dat? We hebben tot nu toe de basis zijn opgenomen. Ik heb het ingezongen, maar nu moet het nog geëdit worden. Er moeten nog instrumenten bij opgezet worden. Er moet nog een strijkorkest bij. Dus de backings moeten nog opgenomen worden. Dus nog wel een heel proces voordat het af is. En nu heb je volgens mij vorig jaar een nummer opgenomen met Edwin van Hoeverlaak. Hoe is dat bevallen? Het was eigenlijk een hele toffe samenwerking. Edwin heeft mij heel goed gecoacht doorheen het album. Het was natuurlijk een eindje in Nederland om er naartoe te gaan en hij naar mij. Maar dat is eigenlijk wel een fijne samenwerking geweest. Ja. Ik ga terug naar mijn oude roots. En omdat de studio is kort bij. Ik heb altijd samengewerkt met die mensen. En we gaan het terug opnieuw eens proberen met de ploeg waarmee dat we altijd gewerkt hebben.